verder heb ik eigenlijk niks. Verder weten we verder niks. En dan zeggen ze dat de film gebaseerd is op een waar verhaal. Ja, dat klopt. Maar wie Heineken was, daar weten we helemaal niks van. Niks. Meneer Heineken? Weet jij wat ze met me gedaan hebben? Ik voel me niet zo ver bij Heineken vandaan op een bepaalde manier. Hij is heel echt op een bepaalde manier recht door zee en ook wel slim en zo. Maar bullshit, daar doet hij ook niet erg aan. Ze hebben me in een hok gestopt, 3 weken lang, zonder verwarming. Moest mijn behoefte doen op een smerig campingtoiletje. En heb daar 35 miljoen voor betaald. En een van de dingen waar ik van het begin af aan wat moeite mee heb gehad, is dat het deel van waar je dus gewoon vast zit en waar zonder, weet je wel, in die loods. Hij heeft er nooit iets over gezegd naar buiten en er is heel weinig van hem te zien. En hij zegt, ik verkoop voor hemzelf, zijn einde toe, dus ik verkoop geen Freddy Heineken, ik verkoop bier. Dus hij wil niet zichzelf mooier maken, dat heeft hij liever niet. En ik heb hetzelfde, ik verkoop mezelf niet, ik verkoop mijn karakters en mijn werk. Geen rust mogen ze hebben, nooit meer. En wat ik interessant vind, is dat de man... terwijl hij vastzit en uren tijd heeft om over dingen na te denken, dat hij denkt, aan muziek, hij denkt aan andere plannen om het bedrijf nog verder door te zetten. Hij denkt over zijn vrouw na en over zijn eigen leven en denkt, ja, daar moet ik toch iets aan veranderen. Hij is niet bezig met hoe erg het nu is of hoe erg het was. Hij is eigenlijk bezig met te denken, ja, als ik hieruit kom, kan ik misschien een aantal dingen wel beter doen. Je zoekt gewoon naar wat punten en dit is het enige, het echte wat ik van hem heb. Er zijn 2 documentaires, soort documentaire momenten van, waar ik van, qua beweging heb ik er wat van. En qua de stijfheid in zijn hoofd, in zijn nek en zo. En een beetje die hand in die zak die hij altijd heeft, vind ik ontzettend leuk om te doen. Het is niks, weet je wel, maar ik hou me er toch aan vast. Achter ons aan. Zo snel mogelijk. En je moet een deel van het geld ophalen. Waar naartoe? Ik haal van je. Dit is gisteravond om 10:00 vanuit Parijs. Parijs heeft me verzekerd dat ze geen kant op kunnen. Nou, ja, verder een aantal dingen die hij zegt, weet je wel. Dat zijn echt, dat zijn handvaten voor me wat ik denk. Dat moet ik gewoon goed. En hij heeft ook een heel... grappig ritme om te spreken, zeg maar. Hij zegt altijd een beetje dit en dan heeft hij weer een pauze. En, nou, meneer Moskowitz, ik vind het wel aardig. Maar ik zou het toch een beetje anders doen als ik u was. En ik ben spuugzat. Ik wil dat, en er zit een, dat is een ander ritme. Dat wat ik er ook uit probeer te halen zonder dat het nou gemaakt wordt. Maar het is inderdaad, ja, nou, verder heb ik eigenlijk niks. Verder weten we verder niks. En dan zeggen ze dat de film gebaseerd is op een waar verhaal. Ja, dat klopt. Maar wie Heineken was, daar weten we helemaal niks van. Niks. Ik wil alles weten. Wat ze doen en laten, Isabella. Hey, ma. Ben jij erin? Wie is dit? Ophangen, schat. Je moet nu ophangen. We hebben een definitieve locatie. Dit is spijt, man. Ik had voor geen goud willen missen.